Hij verandert ons net aan alles. Hij verandert maar aan een beest, hij verandert aan een bok, hij verandert aan een donker, hij verandert aan alles. En zo bejaarde het onbek van mij. En zo ging haar eigen onbek. Maar dit is wel van alle, als het mij onbek ook. Toen werd hij, die waren langer nog. Ik had zeggen, hij maakt je dan lief. Weet je met wat je lief maakt, maar hij lokte zo aan daar naar die fontein toe daar waar hij bleef. En toen zien mijn onbekende broer nog later, maar hoe komt die man elke avond later, maar hij past boven. Kom die man elke avond later en op een nacht loop hij. Toen kom ik ook weer aan te, geheel niet, die boven komt maar nog weg. Toen loop hij daar, komt, toen zet hij nog bij die fontein. Toen staan hij nog daar, waterslang, hij is nog net zoals een beest. En toen mijn onbekende daar komt, toen hij nog in het water en dan toen weer uitkomt, toen zei boven. En toen gaat mijn oom daar, die man, zijn broer dan nou, maar hij is al een groot man. Hoe gaat hij zijn broer dan? Had hij daar in het water aangegooid, maar zo is, weet ik nog niet. Maar het is in het water aangegooid, een mes of iets. Nou ja, ik weet niet zo lang, maar zeg voor tijd. En die mensen moesten alles gedaan. Nou ja, toen vat hij mijn oom zijn broer aan toe, alle loop. Hoe die net zo donker was, hier, zo toegetrokken. En toen mijn oom weer naar die man gehad. Ja, hij me zoeken als je hem nou, ze met jou te doen is. Nou kwam mij bijgeverteld dat ze met jou te doen is, dat je wordt 2-3 dagen daar. Loop je daar naar die fontein toe daar waar hij bleef. Maar wat hij je nou aanloopt, weet ik nog niet zeker, maar anders goed is of wat ook wat. Hoe mag je gezien nou? Ja, maar hij vertoont hem zo aan alles. En als hij loopt bij, ja, trek ik hem zien hem ook trekken met die lucht. Zet hij die lucht zo neer. En dan weet je, en hij lucht, wat nou lucht op is, waarom. Maar hij is net hij onweert mij geweest toen hij nou een nat beest met gevat had, hem nog op een kreeg. Dan zet hij een nat beest met op die lucht. Of wat is die lucht, hij is net zo groot. Hier is weer zo. En die oude net ook, want hij doet zo met de donker mist. Dat trekt toen op een plek waar hij lag gebleven. Hij plek nam een sterker aan de onderkant die ijzerscheer zo groot badkrans. Aan de onderkant die badkrans zat de fontein. Dus hij recht daar naar die fontein toe getrokken, toen daar gelopen. Maar dan zeggen ze, hij lag van een paar dagen, dood hij. Dan gaat hij dood, want dan kan hij niet lopen, hij dood is van honger. Ja, hij maar s'nachts, dan als je hem nog zien. Maar als dat hier bij de aan zien ze maar overkant is een plek waar dat is. Ja, hier, andere kant koken deed. Ik kan net die glare klap. Ik kan nog zien bij die lucht trekt zoals net zoals het tocht dan komt trek je zo koken in zijn berg. Daar komt raak de lucht, dan zet hem zich gewoon neer. Wil je daar weer ulaan naar daar. Wat ook al wil kan ik zijn. Maar dan ga je. Dus bij mensen waren niet gewoon, maar bij mensen, ons waren het dan met eigoeders, ons grootje ouders. Je had ons met nou zulke goeders geweest al gezien. Nou ook gezien hem van, nou nog hier op tijd. Hij is zo zeker dat hij, hij zit nu een naam dus nog haar boven bleef. Nou, hier was een oude man geweest, wat we gezegd op Hawaii. En die ouders zeiden ook, waar trek de waterslang weer vanaan. Trek het hoofd zo duur hier naar het oude bergen uit. Nou ja. Zo daar bestaan zoiets van een waterslang.